Mooi. Hoi. Vrij personen eruit. Vrij hartstikke goed. Ja, dat is wel. Nou, Als je dus. wel loopt met later wel. Dat hij daarom voor dat hij bijna gewoon 6, 7, dat heeft jij hebt helemaal beneden daar in de kijk, jij kunt jij Kadingen gaan. Hartstikke goed. Hebben we een plakje van stempel? Zo. En zo. En dan moet je hem nog niet daar met naar binnen. Dan heeft hij wat voor je.